vergadering van de Nationale Assemblée. De gasten stromen nog naar binnen. Het gros heeft al plaatsgenomen in de congreszaal. Er zijn nog wat mensen die nog even op de valreep binnenlopen. We zullen kijken na de speciale vergadering, na de buitengewone openbare vergadering, gaan we dan met een paar mensen praten. Ik word gewenkt. Ik heb even de boodschap niet begrepen, maar moesten we overgaan naar de zaal, dan doen we dat en dan zijn we zo terug bij u. We zijn dan zo terug bij u. Tot zo. Mevrouw T. Lusje, mevrouw A. Jarbandan, de heer X. Seng, mevrouw A. Hoever, mevrouw G. Jordan. Ik vraag de commissie zich naar de ingang te begeven, ondersteund door de substituut-griffier, ten einde de president op te wachten en naar binnen te begeleiden.
Dames en heren, uw aandacht voor de binnenkomst van de president van de Republiek Suriname, Hare Excellentie Jennifer Gerling-Simons. Ik vraag u om op te staan. God zij met ons Suriname, Hij verheft ons heerlijk land. Toen wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Werkend houden we gedachten, recht en waarheid maken vrij. Al wat goed is te betrachten, dat geeft aan ons land waarde. Op onderen hoog, samen kom ik naar u. Als tot wie moet het ik om het doen? Steden, steden, wie nos vrede, daardoor de liefde zijn naam. Heel leven in adede, wie stafet in Israël. Heel leven in adede, wie stafet in Israël. Mag ik u alle vragen plaats te nemen? Ik stel thans aan de orde agenda punt 3, felicitatieboodschappen. En ik geef het woord aan de fractieleider van de Nationale Democratische Partij. Geachte fractieleider Rabin Parmester. Voorzitter, een halve eeuw geleden, na eeuwenlange kolonisatie en heldhaftige strijd van onze voorouders, werd de geboorte van een jonge natie werkelijkheid. Een natie die haar lot in eigen handen nam en besloot haar eigen weg te banen in een wereld vol uitdagingen, maar ook vol kansen. Onze reis begon niet eenvoudig. Suriname is een land rijk aan diversiteit, met tal van bevolkingsgroepen, elk met een eigen geschiedenis, cultuur en tradities. De uitdaging om als een volk, een natie, onze plek te vinden in de regio en op het wereldtoneel, dat was enorm. Maar vandaag kunnen wij trots zeggen dat het ons gelukt is om ondanks moeilijke momenten, waaronder een opgelegde broederstrijd,
onze eenheid, onze saamhorigheid en ons wederzijdse respect te vinden en te behouden. Dat is misschien onze grootste prestatie als natie. En terwijl wij terugblikken, mogen en zullen wij ook vooruitkijken. Suriname staat aan de vooravond van een periode waarin onze olie- en gaspotentieel nieuwe mogelijkheden openen voor versnelde ontwikkeling. Laten wij de kansen met wijsheid en verantwoordelijkheid benutten, zodat iedere Surinamer van stad, districten tot binnenland daarvan profiteert. Echter mag onze ontwikkeling nooit ten koste gaan van wat ons uniek maakt. Wij zijn het enige land ter wereld met meer dan 90% bosbedekking en een carbon-negatief status. Dat is een zegen, maar ook een verantwoordelijkheid. Wij moeten ons blijven inzetten om deze natuurlijke rijkdom te beschermen voor onszelf, maar vooral voor de generaties die na ons komen en ook van de wereldgemeenschap. Voorzitter, op deze bijzondere dag feliciteer ik u allen. Laten wij blijven werken in harmonie, vrede en wederzijds begrip aan de verdere opbouw van ons land. Want Suriname, dat zijn wij samen. Wij moeten ons daarbij bewust blijven van de turbulente wereld waarin wij leven. Oorlogen, spanningen en onzekerheden steken overal de kop op. Juist daarom is het van belang dat wij onze regio blijven koesteren als een zone van vrede, waar geschillen altijd worden opgelost via dialoog, diplomatie en respect voor elkaar. 50 jaar onafhankelijkheid is niet alleen een moment van terugblik, maar vooral een uitnodiging om met hernieuwde kracht vooruit te gaan. Laten wij dat doen, eensgezind, vastberaden en met liefde voor elkaar en voor Suriname. Mogen de komende 50 jaar ons nog dichter bij elkaar brengen en Suriname verder laten groeien en bloeien tot een natie waarvoor
een tijdperk van nieuwe technologieën zoals kunstmatige intelligentie en de opmars van onze olie- en gassector ons land ongekende mogelijkheid kunnen bieden, mits wij deze kansen met wijsheid en verantwoordelijkheid benutten. Namens de VHP-fractie bevestigen wij ons geloof in de democratie, rechtszekerheid en goed bestuur en natuurlijk onze economische modernisering. We blijven Suriname, waar niemand achtergelaten dient te worden. In deze historische periode dienen wij, coalitie en oppositie, de nationale agenda boven partijpolitieke belangen te verheffen. Voorzitter, op deze 50ste verjaardag kijken we niet alleen terug op wat wij hebben doorstaan en opgebouwd. Wij richten ons vooral onze blik op de toekomst die wij moeten vormgeven. Laat de komende 50 jaren zijn van groei, stabiliteit, innovatie en nationale vernieuwing. Mogen deze bijzondere dag ons inspireren om met hernieuwde vastberadenheid te bouwen aan een land waarin onze kinderen en kleinkinderen veilig, waardig en hoopvol kunnen leven. Namens de VHP-fractie wensen wij allen een gezegende en feestelijke viering van 50 jaar Republiek Suriname. Jai Hind, Jai Suriname. Mogen God ons land blijven zegenen. Dank u. We danken de fractieleider van de VHP en we nodigen uit de fractieleider van de NPS, geachte Gerald Pawire-Rijo. Meneer de voorzitter, volk van Suriname. Na aanvankelijk Brits bezit werd op 16 februari 1667 op dit grondgebied eeuwenlang een op winstbejag gebaseerde Nederlandse kolonie gevestigd. In de drang naar zelfbeschikking die wereldwijd in de kolonie ontstond na de Tweede Wereldoorlog was Suriname geen uitzondering. Het was een kwestie van tijd, maar Suriname zou uiteindelijk deze mondiale decolonisatiegolf niet ontkomen. Toen op 15 februari 1974 door de toenmalige premier Henk Aron de onafhankelijkheid van Suriname afgekondigd werd, kwam dat voor velen toch als een verrassing. Een nadere analyse van de geschiedenis leert ons echter dat er iets langer sprake was van nationalistische politieke stromingen in ons land. Anton de Kom, Louis Doedel, Wim Bosverschuur en vele anderen waren daar onderdeel van. De onafhankelijkheid was een lang gekoesterde wens van de Nationale Partij Suriname en haar voorzitter Henk Aron was uiteindelijk degene die dat als voortrekker kon materialiseren. De onafhankelijkheid is medegedragen door de regering Joop den Uyl, die ideologisch voorstander was van dekolonisatie. Intern werd het draagvlak gevormd door een coalitie van NPS, PNR, PSV en KTPI. Het is van belang om vandaag te memoreren het historisch nationalistisch optreden van George Hindori, die de toenmalige impasse in het parlement doorbrak, waardoor het onafhankelijkheidsproces voortgang kon vinden. Wij gedenken ook de politieke wijsheid en verantwoordelijkheid van Jagannath Lakshman, die uiteindelijk zijn zegen gaf. Zo kon de onafhankelijkheid in harmonie bezegeld worden en is toen mogelijk ontwrichting van onze samenleving door etnische spanningen afgewend. Na 308 jaar een kolonie te zijn geweest, kwam op 25 november 1975 de onafhankelijkheid tot stand uiteindelijk. De dag waarop wij voortaan op eigen benen moesten staan en zelf onze toekomst zouden bepalen. De dag waarop wij de consequenties zouden dragen voor al onze beslissingen. Die consequenties zijn ook gekomen en diepe dalen zijn ons als jonge natie niet bespaard gebleven. Militaire staatsgrepen en de daaruit voortvloeiende excessen, rechteloosheid, een binnenlandse oorlog, mensenrechtenschendingen en economisch wanbestuur hebben ons in dat opzicht niet onderscheiden
head of protocol yewura Ernest Sahene one ne na bedi akiri Ernest so mesre Emmanuel say safo wonom ekobi a me no ka say ewo Suriname adwumedi no ekoso a na yamane boni Derek Entwibosi akon Mr Black ene di akira one yewura koye o ahoma no so wo mo ye mfiri nra ebra yewura ekoduye ene ne dwumedi a ewo ho ema yewura Black mbachotemenka Editor, I don't remember Jomatin comes at Jomatin. Yeda se enra ena na madaruma yete se yewura ebedru asomdwemu fa efrasia enra obedru ye no na ne wate sen enne de na ekoso Suriname. Editor said Odi Kanka, Enra and I hear about Bedru, the district of Paramaribo, was Suriname. Now, may I sure say, what the kind of 24 near her food in the entire era, I don't know Yamawa BP Hanum say. Omo Enya in Fino 50 years after independence. In the Caribbeans, no editor say, who follow Omoa. Omo ni GDA Bakupa, ye, Omo Independence Day. In the aside Suriname, no other Caribbean countries who's who say omo bronya no omo independence ni yem say bronya kese pa ma omo okay era na ni church na and Tobago ni na omo independence day or emancipation day what other Caribbean countries second independence day is one of their biggest day if you are feeling omo 50 good years as an independent country and now omo say be air home fa edi ho juma na yura and now omo to omo friend no say ombe training the guest of honor for almost 50th independence celebration no our invitation na be aba yura ntumi a ona enti we ba ye ne de yura ye so be na say for be kaya we nye de dikan yura de na ni Republic of Suriname ha 2018 yura edna ni chair say ba Suriname hanum say pay visit to them nti enra na yura ba be drew your more airport kese e wo hanum say na said the edi kan ma etifo ni ahwefo ahu no omo minister of health any mpanimfo aka bebre de share yura award the airport na edda ye posti ade bi am say amanfo ye shede jane ho also opem so de your platforms ani pese boni beka say interactive nti to da ye de ade bi to ho ani a withodi details kaka so de be ya ahwefo na ha na obi abusa asem bi na bia ya be yi na no ana obi abusa asem na obi aba be yi na no ohwe nipaku a na nipa ahodo share yura airport Ghana nka meka say to say asantefo gina fa angunafo gina fa agbefo gina fa enkranfo gina fa different cultures esan say Suriname crew hanum si no akoye mafra India for ha omo even say for mo free slave trade mo free Ghana wa ha omo for mo free Africa is a different countries and omo nyina ba bi share wa it we omo system now they don't practice one type of religion ubia one the ubia one sum ekuaku autonomous nkunku no ebe nsia o se nsumpu na omo nyina eba be share yura ewo airport se share yura mo share yura wo we make say amana eyem omo ya share yura it is saying okay no encraving ne papa bi ma ne kan asante kotofo nyina na so you see the rebel ni be yura nchi free nti omo de bibi more of like a poetry recital no omo de a share yura na yura koku fufuro so no omo so ada omo de ebi de ya asa ebi de enwom to ebaya ma India fo ne so asabi omo afa hanum say pa mo no omo so culture ba be show ye na to aso na say all cultures friends say wo Suriname ha no omo nya display ni nyina a share yura ye free ho na ye de yura esi ha for baby obegina ho be obegina ho me e fra ho the York hospitality na hotel kese e ukru man say ya if sit through a man penny for nyina 2 point back Suriname kom ho ne bia we make us more recommend them and kokoda esansa nti no hotel no so wo hye bi say once the patrol ba wo ye leader ne de omo ma wo man be sen ko baby a obe that cultural display Ewa Bonte will see the general manager of the whole hotel ni be share here. Omudi Kaiman when we
flower no eta your pictures e mahra painting bi na man hu ho jima na me hu say Menja Palace Museum I wo ho CCA ne no na obi a draw ya said that painting ni painting e de egu canvas o mo present ma Yura omo enya dan bia wa santime mu said the Menja Palace Museum say ye hwe history mu so enim say Menja Palace Museum na enye museum na ye se bi dan a na prempe the first the second mu nyina ba be use ya na omutim otumfo pukuare empo bi di asante hene na o use sa me no ne penso na odan no ye no the museum. It's not me say and yes a dan keke bi no mu hu no mo artist painting. They know the history behind the edifice enti a omo choose that specific one no ema obi painting a omo dey present ma yera kokko je na home enne e better say the main celebration of the independence no na Ghana said the war parliament house no almost the friend of the National Congress. Inti you say you will say penny pound that Congress nano ewo honoma or no tell me say Speaker of the National Assembly of the Republic of Suriname, friend the Honorable Dr. Michael A. Aden, and then also in attendance there the President herself, Her Excellency Jennifer Gerlins. Black Batch Ottomanka. Ahomano kama say network no moye network no ha dwen kakra Black Editor na ahomano twetwe ne mu nti to asoman me dem na me to nkapa say dem make me say wo he empanifo we hihye mu ha aside said the beka the member of parliament no adeba ko ma observe say ambassadors amenhu omo ha na editor me sure na make me say mehu be 30 or 40 being ambassadors from different Caribbean countries and then different countries who China fu who Beijing who different ambassadors be bre any petit trou mogen deze gouden mijlpaal ons inspireren om met vernieuwde kracht, wijsheid, eenheid. Parliament na proceedings no you to observe bi nipa be obi united ho observe bi Speaker of Parliament ho na ya free we na we abegina ho na wakasa sana omoko no kakra yura emfa assembly antudwa wa ha yura enkasa e wa hanum sei pensi sei a omode man de sana nim sei yura enkasa e wa ha na mum speaker na mu penifone ka say speaker na be kasa na the president herself wono so edin sem kakra tudwa we are ansana ye free hanum sei we are e be kwa abonten omaye parade Ghana Armed Forces said omoye no na we sura na Miss Armed Forces en so parade wa bontia Europa ko inspecteur Vice-president, voorzitter, overige genodigden, collega's. Vandaag vieren wij niet zomaar een verjaardag. Wij vieren 50 jaar hoop. Na ye baba ye nsem no mo be ye bisa wa ha na omo wi asebi omama omaya cultural activities kaka na yura efi ha kwa for jena home elbebe nti de editor a full day was request the program ni tema emre shall say yura be free ade na e ha no nsiambo Ghana de na be no no abo editor na de obusa na jure de inside it nyame bo ochena de enso ho minim se nyam bo ochena de ato ni ma na enfa so nto entrance no format for there Mr. Black my enfa ochena de no enkonko ho na onyame yadoma ochena so dru ho a ye be san so aba na se de wato bo ase yi no bieku amaye no ochena so nananum eye de adumdum ye ne a ade a ye beto aso na yaba moso ye na de ekoso bia no wo de ato asanteman enum ye da se ene asante som ye se nyame pase onkoso mo ho ban kozi se ndwuma de nyina be kwa wiye na mo asan ba asanteman masomdwem ami editor instead that is na kopon so come home. Okay, enti yenua Derek entry busia kon Mr. Black na daruma na de ehu e Facebook page no nyina no wo hunu eno nti beka ho na nia ekoso Suriname wo mo mra hye bedwafie wonso so yenyina yemum na fodwenche no bra Facebook page ho ye bekan ama na ye de asom asante makwame yewura
said yati no ya dia odne na ni achire mu e wo Suriname yes nti dwumadi no koso e wo omomra hye bedwama enya asenketo akora kwame nana me hwehwe wo mu ensemu kakra Suriname no eye omankuma yeah a chese e wo South America empotam na wohwe wo mu nipa dodo no kra na wo mu enoso bibiri kwabena sempema hanso mpokra wo mu enu so hu na ekere se eyoman kuma pa na oman no mu nso no wohwe efuma gudi a odomankoma nyame de bia adom yi a wanya omo nso abro wache wo mu sika kokko bibiri na efom wo ahodo omo nso wo bi na jaframa gas omo obi na bauxite eno nso so omo obi na wohwe wo mu na wo mu de omo ho tro efuma gudi a odomankoma de ache omo nso pa eno na omo akiri bremu on say Ghana ye na kane ye se kuaye adwuma eno na oman akiri bremu ene kuaye adwuma nko hu ba bi afa edi yentimi nkase bi ene kuaye adwuma mpokura da so ye oman akiri bremu bi o ene ansesa abam kwabena o share Suriname dia omo da so a de omo ho twere efuma gudi a Nyankopon ede ama wonum so wo hwekua adwuma no so omo bi pa emo sen omudi mu akote papa e wona adwuma yem ni kuayom na bode eno so kwabno omudi mu akote pa na afi atoso de eno so omudi mu akote pa na eba kwaye brito nsem so a odomankoma anya omabro wa ma mbebri nti hwetima ehu dwadie nso a timba eno so omudi hu dwa pa na mo aye sensuo mu ase fish eno so sei no omudi mu akote pa na odomankoma asanso adumo mu omo akwan hodo omfa so munya nyina mahoden kanea nti broni se renewable energy no omo ewo hydropower ena omo sanso wo wind energy ansam frama ye omo ba bi omo ni de kosoro de omo timi de no so enya ahoden efrimu nti Suriname man no omo di so mfa so papa frama ye bo eho no se mo ntumu kwa omo twim ahoden no ede eboa wo mu adwumadie pa ena nsuo nso so odomankwa anyoma abro nsuo bebre etata omani mu a omu gina so edi bi eye kuadwuma ya na ye kase Ghana ha no edu nkepebra nanka yebenya nsuo daade agu ye no ba so irrigation system no wo hwe Suriname man no a wo mu nso so afa nyansa kwan a wo mu man no mu die chese nsuo nkwa atwe ma wo no se epa bi asinti wo mu nya nsuo emfa ngu wo ndo ba ye so oku wo mu yenim dabe wo ma bo wo pa se da bibia Ghana ya na ye ka se kasa irrigation system no ye ntrem ye mane no so eja kane aban no ye se otutu chese dam ye me na nka abo aku adwuma no so ye hu ba bi ekusi ye so na man die wo mu ekura mu dendenden a kwabram irrigation system no mo fa ni agrokra nti wo mu kura ya adwuma mu womo de edidwuma papa enu di ho emfaso ye hwe o mafidi da emfie aduonu mu a womo edi a na womo ankasa o man na Netherlands man na edi wonmo so enti womo nya womo fa awudie no afi apema hankron aduoso enum bubo busu defo to so aduonu enum to hwe enedua yi a na kire se emu a aduonum eno omo pepepepa womo de edi enti Ghana ye nya Golden Jubilee 2007. Deskundige onafhankelijkheid herdenkt, voorzitter, staan wij niet slechts stil bij een datum, maar bij de weg die een volk zelf heeft moeten banen. 50 jaar onafhankelijkheid is geen ceremonie. Het is een herinnering aan de strijd, de offers en het doorzettingsvermogen die deze natie hebben gevormd. Voorzitter, Suriname is geen toevallige samenstelling van culturen. We zijn het resultaat van vele verhalen, vele geschiedenis, vele... Enti dodo na so no omo ehu omunchi se omo ye bibifo obekoko na Ghana ni krashem enti no de o na se no de Ghana fo bebre wo ho so ni nyina ye slave trade na na ema ebikoko di ho enti wo hwa we mprenu a yewura akoho akosra omo ye emfie be senso a etwam ni yewura ko 2018 said the black eka ye no na enne edey so enra ya nyanan madaroma yewura asanso akoho akosra omo onum epress yewura be sanso abesra omo nyane o oma pre a nei na yewura agyatuma wasanso akosra omo ni nyina no ehye ayonkofa eda Suriname man no ene Ghana man no entem
aha so beka ya na bes na atwe mienu ni a yewura eko Barbados no otufu bi se ebe ya nka sa esutade ya aye ehye eda wone bi mantam no anka wonna ne no kra na nye emfaso bi a enhu no sempo ye hyempo ene da wone bi man entem na be ma yenkofa eye adwadie ene enkabom mapa ababeda bibiman ena afes no ye nuanom a bibi nti onom akwakoda tade na chiri no ebetumi aka bom pa enti ayade a kwame dwumade a yewura edi no ede enkofa sronko ebeda aman hodo a wonom enam sa akwan so ka sueja no entem ene bibiman titru ene oman Ghana izan se yewura kwa wokoi enya asanteman konti no ko se wohwa na no da panyi bia besra na wo hese wo obedi nkoma ede emfaso ba oman mu so ho empo adwadie mu empo bosia bomu ene dwumade bebre ena na kwantu mu ede aba oman mu so ho enti kwabe ye megidie paase ene yewura emra no na emfaso no bebre asan aba abeka ho me kai omanfo kra eye Memphis in May yewura koyi scholarship a efiri mu baaye no so ho nya sanketo a Ghana for enam so kwakoje kosua de wa America man mu na wo banso a sabi won fama santime mo ba oda na ekiri e ma scholarship secretariat omo enhwe enye ntotoye ema sa scholarship dwumade no entimi nkoso enti baabi a obia no okoba ebika so ebika obia eno nti ebekoso asre empaepa ama yewura se ne nansa kwantu a ode akọ Suriname no wonton supa emuso na ninkita hodie mu no enwie peyo na Suriname mai ene Ghana mai en koswa enikaso bum ewo dwadie mu ewa enkofa mu ewo mfidi nyuma mu ewo kwa hodo bebre so na emfa enyuma emra oman mu yebekoso asre ama yura se na nanam enka no ho na ne dwumadi nyina no entimi enkoyi omo a one wonam nyina so no nyame enka omo nyina ho na ondwumadi no entimi nkoso kwame amen osoro nyame enkoso enhia ye nyina da yewura nkwaso asanteman enkwaso Ghana man enkwaso absafo ye de aseda kase emanwumekui omumati so ne gira wiam ye de Ik speech het jubeljaar van Suriname. Vandaag 25 november 2025 staan wij 50 jaar na onze onafhankelijkheid. Een halve eeuw van strijd, groei, uitdagingen en vooral veerkracht. Daarom noem ik dit moment het jubeljaar van Suriname. In de Bijbel is het jubeljaar een jaar van vrijheid, herstel en nieuwe kansen. Een jaar waarin slaven werden vrijgelaten, schulden verlicht en land en grond teruggegeven werd aan wie het toebehoorde. Het was een tijd waarin het volk weer adem kon halen, terug kon keren naar de juiste koers en een nieuwe start mocht maken. Meneer de voorzitter, ook Suriname staat vandaag voor zo'n moment van herrijking. Ik noem enkele punten. Verdieping van onze vrijheid. We hebben een politieke vrijheid verworven, maar de opdracht van de komende jaren is om maatschappelijk, sociaal en economische vrijheid te versterken. Vrijheid moet voelbaar worden in onderwijs, in gezondheidszorg, in veiligheid en in kansen vooral voor onze jongeren, de Jonkuwan voor UNO. Suriname heeft herstel nodig. Zoals het jubeljaar oproept tot herstel, zo moeten ook wij achterstanden wegwerken, fouten erkennen. Onze economie, onze instituties en onze samenleving vragen om richting, stabiliteit en geloofwaardigheid. Rechtvaardigheid moet centraal zijn. Het jubeljaar was Gods correctie tegen ongelijkheid. Ook wij moeten ongelijkheid tegengaan. Ongelijkheid tegen kinderen. Zonder gelijke onderwijs kunnen kinderen het niet maken. Zonder toegang is er geen basisvoorziening mogelijk. Geen burgers die buitenspel staan. En belangrijk, moeten we rust en samenwerking hebben met elkaar. Suriname heeft rust nodig. In beleid en politiek. Geen verdeeldheid, geen eindeloze conflicten, maar samenwerking in het nationaal belang.
Alleen zo creëren wij ruimte voor groei. We hebben een nieuwe start nodig en dat kunnen we vandaag doen. Laat dit jubeljaar een nieuwe start zijn. Een moment waarop wij besluiten nemen die Suriname bevrijden van oude patronen en richten op duurzaamheid, integriteit en ontwikkeling. Een jaar waarin wij schulden niet vergroten, maar verlichten. Kansen niet beperken, maar verbreden. En de economische situatie niet verlammen, maar het vernieuwen. Meneer de voorzitter, het jubeljaar moet niet alleen een viering zijn op dit moment. Het moet een periode zijn van oproep, daadkracht. Het zegt het kan anders, het moet anders en het zal anders als wij het samen willen. Want daar ligt het allemaal aan. Alle Surinamers waar dan ook ter wille. We moeten vandaag 25 november eigenlijk zeggen tegen elkaar, we willen iets anders. Dus vandaag vieren we geen verleden. We openen de toekomst. Mogen dit jubeljaar Suriname brengen vrijheid, herstel, rechtvaardigheid en hoop. God zij met ons Suriname. Hij verheft ons heerlijke land. Laten we dit moment nemen. In Surinaamse traditie zouden we zeggen, laten we dit moment vieren. Koop zingen lang zal Suriname leven tot in de glorie. Ik dank u. Wij danken de fractieleider van A20. Dan gaan we over tot de toespraak van de voorzitter van de Nationale Assemblée. Maar ik vraag tegenoverstaan van het volk van Suriname dat wij mevrouw Pinas vragen de officiële begroeting te doen namens de Nationale Assemblée van onze gasten hier vandaag. De president van de Republiek Suriname, Hare Excellentie Jennifer Geerling-Simons en echtgenoot de heer Glenn Geerlings. De vicepresident van de Republiek Suriname, Zijne Excellentie Gregory Rusland en echtgenote mevrouw Cynthia Rusland-Huiswoud. De echtgenote van de voorzitter van de Nationale Assemblée, mevrouw Gracella Adine Mahabir. De ondervoorzitter van de Nationale Assemblée van de Republiek Suriname, de geachte heer Ronnie Brunswijk en echtgenote mevrouw Adolfina Brunswijk-Cairo. De secretaris-generaal van de Caribische gemeenschap CARICOM, de geachte Carla Barnett. De koning van het Ashanti-koninkrijk van Ghana, Zijne Majesteit Otumfuo Osei Tutu II. Namens de president van de Coöperatieve Republiek Guyana, Zijne Excellentie Brigade-generaal Mark Philips, eerste vicepresident en minister-president. De minister-president van Nederland, de zeer geachte Dick Schoof. De minister-president van Curaçao, de zeer geachte Gilmar Pisas. De minister-president van Sint Maarten, de zeer geachte Luc Mercelina. Namens de president van de Boliviaanse Republiek Venezuela, de geachte Ivan Gil, minister van Buitenlandse Zaken. Namens de president van de Federatieve Republiek Brazilië, de geachte Simone Tibet, minister van Planning, Begroting en Management. Namens de president van de Republiek Cuba, de geachte Walter Paluya Garcia, minister van Hoger Onderwijs. Namens de minister-president van Barbados, de geachte Cheryl Hoskins, minister van Training en Tertiair Onderwijs. Namens de president van de Republiek China, de geachte Zhang Run, directeur-generaal Latijns-Amerikaanse en Caribische Zaken, ministerie van Buitenlandse Zaken. Namens de president van de Verenigde Staten van Amerika, mevrouw Barbara Feinstein, adjunct assistant secretaris voor Caribische Zaken. Namens de minister-president van Jamaica, de buitengewoon en gevolmacht niet-residerend ambassadeur van Jamaica bij de Republiek Suriname, Nathalie Campbell Rodriguez. De prefect van Frans-Guyana, de heer Antoine Pochier. De president van de Collective Territoriale de Guyane, de heer Gabriel Servier. Namens de secretaris-generaal van de Verenigde Naties en de daarbij behorende entiteiten, mevrouw Johanna Kazana, VN-resident, coördinator in Suriname. De oprichter van het Africa to the World Media Platform Accra, Ghana, de heer Berthold Kobina Akon. Leden van de Raad van Ministers van de Republiek Suriname, leden van de Nationale Assemblée, vertegenwoordigers van hoge staatsorganen,
leden van het Korps Diplomatiek en vertegenwoordigers van internationale organisaties in Suriname en in het buitenland. De gasten in ons midden, die vandaag ook 50 jaar zijn geworden. Het volk van de Republiek Suriname, waar ze ook zich bevinden in Suriname en daarbuiten. Leden van de media, dames en heren, geachte genodigden, van harte welkom. Zeer geachte president, u ziet het feest is begonnen. Zo doen we het in Suriname. Zeer geachte president, dames en heren, waarde landgenoten. Namens de Nationale Assemblée en namens het volk van de Republiek Suriname heet ik u met diep respect en waardering welkom op deze buitengewone en plechtige vergadering, waar wij samen stilstaan bij 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid van onze republiek. Voor onze gasten die van verre zijn gekomen, spreken wij onze erkentelijkheid uit. In een wereld waarin afstand steeds minder betekenis heeft, toont uw aanwezigheid dat Suriname waardevolle partners heeft binnen de bilaterale, regionale en multilaterale gemeenschap. Wij spreken waardering uit voor de aanwezigheid van onze buurlanden. Men zegt, vrienden kun je kiezen, maar buren niet. Toch zijn we gezegend met buren die kiezen voor vertrouwen, respect en goede nabuurschap. Hun aanwezigheid onderstreept dat regionale stabiliteit, veiligheid en ontwikkeling mogelijk worden wanneer wij samenwerken en elkaars soevereiniteit respecteren. Vandaag bevinden zich onder onze vertegenwoordigers en ook vanuit het Koninkrijk der Nederlanden. Hun aanwezigheid heeft onze waardering. Wij erkennen het gedeelde verleden met al zijn complexiteiten. Wij erkennen dat allemaal. Vandaag benadrukken wij de volwassen relatie tussen beide staten, gelijkwaardig, respectvol en toekomstgericht. Een aanzienlijk deel van de Nederlandse bevolking behoort tot de Surinaamse diaspora. Deze gemeenschap vormt een levende brug tussen beide landen en versterkt onze historische, culturele en economische relaties. Een bijzonder woord van waardering richt ik aan Zijne Majesteit, de koning van het Koninkrijk der Ashanti. Zijn aanwezigheid eert ons en symboliseert de diepe historische en culturele banden tussen het Afrikaanse continent en de Surinaamse natie. Dat de Ashanti dit gouden jubileum met ons deelt, geeft deze plechtige vergadering gewicht, waardigheid en betekenis. En ook een bijzondere waardering voor de vertegenwoordigers van de Republiek India, Volksrepubliek China, Republiek Indonesië en alle andere landen van ouderlijke herkomst. 50 jaar geleden koos Suriname voor het hoogste goed van een volk, eigen staat, eigen stem en eigen verantwoordelijkheid. Onze eerste leiders riepen het volk op tot geloof, durf en eenheid. Men sprak over eerlijke kansen voor iedere Surinamer. Over een economie die door onszelf geleid zou worden. Over een samenleving waarin onze diversiteit een bron van kracht zou zijn. En de brasa tussen politieke tegenpolen toonde dat eenheid mogelijk was wanneer het land dat nodig had. Feit is, deze belofte verdient vandaag een eerlijke toets. 50 jaar later is de vraag onafwendbaar of wij hebben waargemaakt wat toen werd beloofd. Naast eenheid
en eigen verantwoordelijkheid heeft 50 jaar ontwikkeling 4 grote vraagstukken blootgelegd. Het eerste vraagstuk is financiering. Wij proberen nog steeds een stabiel systeem op te bouwen waarin ontwikkeling voorspelbaar wordt gefinancierd. Zonder orde in de geldstromen ontstaat geen duurzame vooruitgang. Het tweede vraagstuk is autonome nationale planning. Door het compleet maken van de cyclus van planning met prudente uitvoering, scherpe monitoring en grondige evaluatie. De inzichten daarvoor bestaan. De institutionele verankering van strategische langtermijnplanning en het autonoom planapparaat moeten worden voltooid. Het derde vraagstuk is de organisatiegraad van onze samenleving en onze overheid. Sterke staten steunen op orde, duidelijke regels, sterke instituten, moderne systemen en betrouwbare handhaving. Zeker in dit digitale tijdperk, dat grote kansen biedt om systemen, processen en handhaving ingrijpend te versterken. Het vierde vraagstuk is politieke cultuur. Door de jaren heen hebben antisociale persoonlijkheden de politiek gegijzeld. Personen die op de voorgrond en op de achtergrond meer schade brachten dan ontwikkeling. Hiermee is de belofte van 1975 ondermijnd. Feit is, als wij deze 4 vraagstukken niet oplossen en onze eenheid en soevereiniteit niet blijven waarborgen, zullen de volgende 50 jaar lijken op de vorige 50 jaar. Dat mogen wij niet accepteren. Niet tegenover onszelf, niet tegenover onze kinderen, niet tegenover de geschiedenis. Vandaag is daarom een dag van eerbied en zelfonderzoek. Eerbied voor alle landgenoten die in iedere tijd hebben gestreden, opgebouwd en volgehouden. Hun inspanningen en hun offers dragen deze republiek tot deze dag. Zelfonderzoek, omdat echte onafhankelijkheid geen datum is, maar een houding. Ja, soevereiniteit vraagt bewustzijn. Vrijheid vraagt verantwoordelijkheid. En verantwoordelijkheid vraagt leiderschap op ieder niveau van de samenleving. Met bestuurders die keuzes durven maken, systemen blijven verbeteren en resultaten opleveren waarop wij steeds hogere eisen stellen, komen wij er wel. En met de moed om destructief gedrag geen ruimte te geven. De komende decennia zullen beslissen of de belofte van onze onafhankelijkheid alsnog vervuld wordt. Door discipline, planning, organisatie en integer leiderschap. God zij met u allen. God zij met ons Suriname. Grantangi. En dan gaan wij over naar agenda punt 4 van de agenda. Toespraak van de president van de Republiek Suriname, mevrouw Dr. Anders Jennifer Geerling-Simons. Meneer de voorzitter, geachte leden van de Nationale Assemblée, vicepresident, ministers, alle genodigden, Surinamers in Suriname en daarbuiten. Vandaag, 25 november, markeert het 50-jarige jubileum van onze staatkundige onafhankelijkheid. De droom van velen, vooral jonge Surinamers, ging in vervulling op deze datum, 50 jaar geleden.
Na een periode van ernstige interne, sociale en politieke turbulentie. Terugkijkend zien we in de aanloop naar die datum in 1975 mensen zoals de voorvechters, Eddie Bruma, Henk Aron, die de premier was van de regering die de onafhankelijkheid uiteindelijk realiseerde. En anderen die ik vandaag niet allemaal bij naam kan noemen. Maar zeker ook George Hindori, die uiteindelijk ervoor zorgde dat er op 25 november 1975 vrede en blijdschap was in Suriname. Wij, de jongeren van toen, studenten die de internationale relaties en standpunten van ons land zelf wilden bepalen. Omdat ze op cruciale punten verschilden van die van het toenmalig moederland. Jonge Surinamers die zagen dat wij als Nederlanders niet dezelfde behandeling en voorzieningen hadden als mensen in Nederland, wensten deze onafhankelijkheid met al ons hart en ziel. En we waren die dag emotioneel, gelukkig en hoopvol. Paramaribo was vol. We reden door de straten. We waren in het stadion. En we dachten aan niets anders dan de stap die we op dat moment zetten naar onafhankelijkheid. De enige status van elk zichzelf respecterend land. Want het gaat daarbij niet om economie, andere zaken. Elk volk zal zichzelf moeten waarmaken. Elk volk zal moeten bewijzen dat het zichzelf kan besturen en ontwikkelen. We waren gelukkig. Suriname zette de eerste stap naar zelfstandigheid. En dat werd gedragen door het geloof, het vertrouwen in eigen kracht. Vandaag, 50 jaar later, staan we hier, rijper en wijzer. 50 jaar biedt ons de kans op reflectie, evaluatie en de mogelijkheid om op basis van onze ervaring en de nieuwe kansen die we hebben, onze toekomst vorm te geven. Wij zijn gevormd door de successen en uitdagingen. We weten dat onze voorouders letterlijk met bloed, zweet en tranen voor ons dit land hebben achtergelaten. We moeten daarom meer dan ooit in staat zijn bewust en standvastig te werken naar ons doel. Een sociaal rechtvaardige samenleving waarin ons volk in alle geledingen welzijn kan ervaren. Toen Suriname onafhankelijk werd, is gekozen voor het woord strevidentie. We weten dat ook strevidenki in de overweging was. Maar het is goed, omdat strevidentie symboliseert de staatkundige onafhankelijkheid die we op 25 november 1975 kregen. Maar staatkundige onafhankelijkheid is slechts één van de 3 pijlers van werkelijke onafhankelijkheid. Wanneer we als volk werkelijk onafhankelijk willen zijn, dan praten we over
de staatkundige onafhankelijkheid die we al hebben, waaraan we samen hebben gewerkt om daar vorm aan te geven, maar om werkelijk op onze eigen benen te staan en de droom van ons volk te kunnen waarmaken, zullen we ook economische zelfstandigheid moeten realiseren. Daar zijn we nog niet. Echter, om economische zelfstandigheid te realiseren, zullen we psychologisch zelfstandig moeten worden. Dit is soms genoemd het proces van dekolonisatie van de geest. Het psychologisch zelfstandig worden. Deze 3 aspecten van onafhankelijkheid zijn niet eenvoudig allemaal te bereiken. In het leven van een mens is 50 jaar een heel belangrijk punt. U bent dan al voor de meeste mensen over de helft van uw bestaan. Voor een land is 50 jaar een heel andere kwestie. We zijn wel uit onze kindertijd. Maar als we kijken naar wat is gerealiseerd door andere landen die het voordeel hebben gehad van resources die ze konden halen uit de rest van de wereld, dan hebben we gezien dat het ze honderden jaren heeft gekost om voor al hun mensen een redelijk niveau van welzijn te bereiken. Wij zijn niet van plan er honderden jaren over te doen. Vandaag moeten we een toekomst maken waarin we de 3 pijlers van onze onafhankelijkheid gaan realiseren. Omdat we opnieuw staan voor een moment dat grote kansen voor ons inhoudt om inderdaad die economische zelfstandigheid te krijgen. Om dat waar te kunnen maken, zullen we vandaag dat andere woord, dat ook een rol heeft gespeeld bij de onafhankelijkheid, moeten beginnen waar te maken. Strefidentie moet de volgende fase ingaan. En dat is strefidenki. Die strefidenki, dat bewustzijn dat wij met z'n allen nodig hebben om van de kansen die we op dit moment hebben, inderdaad kansen te maken voor alle Surinamers en voor Suriname inderdaad een economische onafhankelijkheid te realiseren. Wij moeten daarom even die reflectie doen. Ik hoor soms van sommige mensen dat we niets hebben bereikt in 50 jaar. Wie 50 jaar geleden door Paramaribo liep en het binnenland en overal, die weet dat we een heleboel hebben bereikt. Wie 50 jaar geleden, en als u de kans krijgt, lees de bladen van toen. Luister naar wat er toen gezegd werd door de verschillende etnische groepen. Die weet dat we van toen groepen die zelfs bijna met elkaar slaags geraakt zijn. Vandaag weet ik zeker dat iedereen, nee, we hebben ook wat immigranten uit andere landen, dat vrijwel iedereen die vandaag in Suriname woont, één ding gemeen heeft. We voelen ons allemaal Surinamers. En ik ga zeggen, dat was niet altijd zo. Maar vandaag is het wel zo. We hebben een stuk gemeenschappelijke geschiedenis achter de rug. En die geschiedenis die we gemeenschappelijk hebben, iets verder eigenlijk dan het moment van de onafhankelijkheid, die heeft ons door heuvels en dalen gebracht. Maar weet u wat? Het heeft ons samen door die heuvels en die dalen gebracht. En om één volk te worden, moeten we gemeenschappelijke geschiedenis hebben. En we zijn begonnen die geschiedenis echt te schrijven
op 25 november 1975. Want zolang je je soevereiniteit niet hebt, ben je niet op elkaar aangewezen. Ben je niet verplicht. Desnoods met strijd. Desnoods met verschil van mening. Van dit land jouw land te maken met elkaar. Met alles wat we aan voor en tegen hebben. Het is van ons en wij zijn Surinamers. Maar ook de mensen die zijn weggegaan. Bijna gedwongen en soms uit vrije keus. Zien we dat een belangrijk deel van hun zich tot vandaag Surinamer voelt. En dat betekent dat we in die 50 jaar inderdaad hebben bereikt dat we vandaag de dag Sranamas hebben. En we staan nu op het punt dat dat proces, dat nog niet geheel voltooid is, verder te brengen in de volgende 50 jaar. Om dat te kunnen doen, zullen we ons wel heel bewust ervan moeten zijn dat we hier samen zijn. En dat de eerste taak, de eerste, is om hier samen met elkaar te leven. En ik ga het blijven zeggen, onze broedershoeder te zijn. Te zorgen dat elke groep, elk gebied van Suriname kansen heeft. Dat we er voor elkaar zorgen. Dat we zorgen dat de ander het goed heeft. Want wanneer we zorgen dat de ander het goed heeft, dan zullen we het allemaal goed hebben. Dat proces van het maken van Surinamers is niet af, maar het is een behoorlijk eind gevorderd. Dan evalueren we ook onze situatie bij de onafhankelijkheid en wat we economisch en sociaal hebben neergezet. Het is belangrijk omdat we, zoals gezegd, opnieuw staan voor een moment waarop we kansen hebben. Het is niet zomaar dat we toegaan naar een situatie waarin onze olierijkdom, God vooraan, veel meer financiële middelen voor ons hebben. Maar financiële middelen op zich zijn geen garantie voor een goede toekomst van elke Surinamer. En dat is het moment van 50 jaar onafhankelijkheid dat we vandaag hebben om die reflectie te doen. De mensen die op het moment van de onafhankelijkheid en daarvoor bezig waren met dit proces, die waren gevangen in een proces van controverse. Een proces van strijd met elkaar. Een proces waarin eenheid nog ver te zoeken was. En het is waarschijnlijk daarom dat er geen roadmap is gemaakt door iedereen. Een roadmap, een visie voor wat we met dit land zouden doen, met al zijn rijkdom, met alle mensen samen. Een plek waar we naartoe wilden gaan. We waren te druk bezig op dat moment elkaar te bestrijden. En laat het duidelijk zijn. Terugkijkend begrijp ik alle kanten. Het is geen kwestie van een vingerwijzing. Iedereen had terecht een standpunt. Maar het is wel een reflectie. Omdat wanneer je aan tafel zit met de macht die jou heeft gekoloniseerd een paar honderden jaren en je vormt geen solide eenheid, dan haal je mogelijk minder uit die onderhandelingen dan je eruit had gehaald als je een front van eenheid had gevormd. Terugkijkend hebben we 2020 Vision. Er is geen enkele vorm van negativiteit vanuit mij dan naar de mensen die er toen voor hebben gestaan. Zij waren op het punt in onze geschiedenis waar zij stonden. Zij moesten in die situatie hun beslissingen nemen. Alleen is het goed om te beseffen wat er toen is geweest, zodat we nu een kans hebben om wel in eenheid die roadmap
voor waar we naartoe gaan en wat we willen zijn, op het moment dat we deze hobbel van de komende 2-3 jaar hebben genomen en er inderdaad meer economische mogelijkheden voor ons open gaan. Dus terugkijken heeft alleen zin als het ons helpt om vooruit te kijken. En dat is de reden waarom ik teruggekeken heb. We hebben geen kans gehad om inderdaad een echte roadmap te maken voor Suriname. En wanneer we nu kijken naar de toekomst, de komende 50 jaar, dan is het de oproep die ik vaker heb gedaan. Maar vandaag is een moment waarin ook onze emotie meespeelt. En vaak is het beter mogelijk om wanneer je emotie meespeelt, om ook die rationele dingen beter mee te nemen. We moeten nu wel die roadmap maken voor Suriname. Met z'n allen. Het doet er voor mij niet toe welke partij u bent, welke groep u bent, waar u woont in Suriname of buiten Suriname. Zolang u denkt, zolang u voelt dat u een Surinamer bent en zolang u het met me eens bent dat we een land moeten maken van sociale rechtvaardigheid en welzijn voor alle Surinamers, dan hebben we een gemeenschappelijk punt, een vertrekpunt. We hebben natuurlijk op dit moment wat reparaties te doen, zoals ik het zeg. Maar reparaties zijn alleen nuttig als je daarna ergens naartoe gaat met die auto. Dus de reparatiefase moeten we ook samen doen. Maar het is bijzonder belangrijk en daarom zult u ook merken dat ik ga oproepen en ga organiseren met de regering dat we nu wel die roadmap gaan maken voor wat we moeten gaan doen richting 2028 en verder. Zodat de kansen die we nu hebben op economisch gebied inderdaad benut worden om voor onze kinderen, de mensen die nu jong zijn en kijken naar waar zij naartoe gaan en de kinderen die nog geboren moeten worden, om voor hun een Suriname te hebben van welzijn en van solidariteit. De uitdaging is dat, hoewel wij zelfstandig zijn, we hebben onze staatkundige onafhankelijkheid en we hebben een duidelijke buitenlandse politiek. Het is hier al door leden van de Nationale Assemblée aangehaald. Onze buren, onze regio, onze grote landen in de wereld, vooral ook onze landen van herkomst. En ik ga ze noemen. Indonesië, China, India, Afrikaanse landen en ook Nederland. Er zijn nog een paar andere, want we hebben nog wat kleine groepen, maar zijn de belangrijke. En deze landen zijn natuurlijk als eerste in ons vizier voor onze buitenlandse politiek, maar er zijn ook andere in de wereld. Suriname staat staatkundig, zelfstandig en richt zich dus op deze landen. Nederland is niet alleen voormalig moederland, is ook een land van herkomst. We kijken dus vooruit. We werken met de wereld, maar de wereld van vandaag is nog steeds niet georganiseerd in het belang van landen als Suriname. Dus dat betekent dat we natuurlijk een interne strijd moeten voeren om met elkaar alles op een rij te zetten hoe wij willen dat ons land eruit moet gaan zien. Maar we zullen ons ook ervan bewust moeten zijn dat wij nog steeds leven in een wereld die door ons op voorzichtige manier genavigeerd moet worden. Een wereld die wij niet sturen. Een wereld waaraan wij ons moeten aanpassen. Een wereld waarin wij onze weg moeten vinden onder moeilijkere omstandigheden dan de landen die vandaag hun weg al hebben gevonden. En we moeten het doen zakelijk en rustig. We moeten nadenken. We moeten begrijpen dat door de omstandigheden vele van onze intelligentia
Onze mensen die iets kunnen zijn weggegaan uit Suriname. Dus een van de eerste taken bij onze roadmap is te zorgen, 1, dat er niet nog meer weggaan. En 2, dat we hopelijk condities scheppen dat we mogelijk wat van die mensen terugkrijgen als ze het alleen zijn in de vorm van hun medewerking. En ik weet dat een heleboel van hun vandaag de dag dat al doen. Suriname. Ik ben met u even teruggegaan. We hebben even vooruit gekeken. Vandaag gaan we feest vieren. Morgen moeten we beginnen aan die roadmap. En ik zeg het nog een keer, we gaan het echt allemaal moeten bekijken. Wat willen we? We mogen verschillen in de manier waarop we vinden dat we het moeten uitvoeren. Maar we moeten op zijn minst samen een toekomst kunnen zien waarin we ons allemaal gelukkig kunnen voelen. Laten we weten dat wij wel degelijk de potentie en de kracht hebben. Want ik denk dat we dat hebben getoond. We hebben een land geërfd waarin mensen van overal op de wereld samen zijn gebracht. En waarvan sociologen mee hebben gezegd, Suriname kan niet bestaan. Veel te divers. Maar weet u wat? We hebben bewezen dat we bestaan. En we hebben bewezen dat we samen bestaan. En we gaan dit proces verder voortzetten. We weten dat om een toekomst samen te hebben, we met elkaar zullen moeten kijken naar hoe we samen verder gaan. Hoe we hier ook samen kwamen. Hoe gaan we samen verder? We hebben het al gedaan tot nu toe en we gaan het voortzetten. Suriname, we hebben vertrouwen in eigen kunnen. We hebben 50 jaar lang met vallen en opstaan bruggen geslagen. Letterlijk en figuurlijk. Want wanneer u rijdt van oost naar west in dit land, zijn vrijwel al die bruggen door ons onafhankelijk Suriname gemaakt. We hebben ze niet gekregen in 300 of hoeveel jaren onder een land dat goede bruggen kan bouwen. We hebben ze zelf gemaakt. Onder allerlei omstandigheden. Soms met vetti met elkaar, maar we hebben ze gemaakt. Dat zijn die fysieke bruggen. En we hebben ook bruggen geslagen naar elkaar. Want vandaag zitten we met elkaar nog steeds in Suriname en we zijn Surinamers. Dus we hebben die bruggen ook gemaakt. En we hebben ook een brug geslagen naar degene die om welke reden dan ook niet meer in Suriname wonen en in andere landen zijn. En we hebben die brug ook geslagen. Dat is een juridische brug. Dus, zoals we dat zeiden, niemand gaat dit land voor ons komen ontwikkelen. Wij gaan het zelf moeten doen. En wat u ook denkt, u heeft geen keus. Ik heb geen keus. Wij gaan het samen moeten doen. En ik ben ervan overtuigd dat we het samen kunnen doen. En onze eerste bewoners van Suriname, de inheemse, respect. U heeft de eerste slag gekregen. En daarna hebben we allemaal gekregen. We mogen de inheemse en ook de tribalen die hebben gevochten voor vrijheid niet achterlaten. Ik ga eindigen met, ze hebben gestreden. Daarom is Suriname 500 jaar na het Caribisch gebied gekoloniseerd. We staan er niet bij stil. Dat waren de inheemse. We gaan hiermee eindigen. Strijd de strijd, unosa vrede. Maar ik ga u zeggen, de strijd is niet tegen anderen. De strijd is tegen alles wat ons hindert om te bereiken wat we willen. Zowel in onze persoon als in onze samenleving. En ik geloof dat als we dat beseffen, dat we die strijd moeten aangaan om ervoor te zorgen dat we het beste in onszelf naar boven halen om dit land te ontwikkelen.
Dan Sranang Muswini. Dank u. President, mag ik u dank zeggen? Wij hadden niet verwacht dat het défilé zo snel zou starten. Maar het geeft wel aan dat u niet deinst voor geen enkel obstakel en geen enkel ruis. En onze complimenten daarvoor. We zijn aan het einde gekomen van deze buitengewone openbare vergadering. Mag ik de commissie van in- en uitgeleide vragen om de president van de Republiek Suriname uitgeleide te doen. U kunt plaatsnemen. Zo aanstonds, na de sluiting van de vergadering, vraag ik u te blijven zitten. Mevrouw Pina zal u aangeven in welke volgorde de zaal verlaten zal worden. We wachten even op de commissie van in- en uitgeleide. En ik ontbind de commissie van in- en uitgeleide onder dankzegging voor de verrichte diensten. En ik dank u voor uw aanwezigheid en wens u een prettige revidentie toe en sluit bij deze de vergadering. Dank u. Goed. De vicepresident van de Republiek Suriname, zijn excellentie Gregory Rusland en echtgenote mevrouw Cynthia Rusland Huiswoud. Leden van de Raad van Ministers. Leden van de rechterlijke macht. Leden van het Korps Diplomatiek. Één bevel hebben.
de gewapende macht en de bevelhebber, de korpschef, de districtscommissarissen, de leden van de Nationale Assemblée en de overige hoogwaardigheidsbekleders. En de overige genodigden. Ik laat mij net vertellen dat de overige genodigden mogen blijven zitten. Alleen de jarigen. Yes. Goed, beste kijkers, we hebben daarnet de buitengewone openbare vergadering gehad van de Nationale Assemblée. Dit alles in het kader van 50 jaar Srevidentie. En natuurlijk is het goed. Het is een heel druk programma, dus we vragen nog uw geduld. We gaan nog met een paar mensen praten. En naast mij heb ik de volksvertegenwoordiger van de NPS, de heer Plein. Meneer Plein, zo zat ik me versteren naar ditide? Me versteren ook toen naar ditide en me versteren heer volken voestranang naar ditide 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid. Zeg hier 50 dagen, ja. 50 jaar staatkundige onafhankelijkheid zegt ons dat wij 50 jaar zelfstandig zijn. Ja. 50 jaar geleden, toen de founder, in dit geval meneer Henk Alfonsius Aron, ja, gezorgd heeft, natuurlijk met nog anderen, dat de onafhankelijkheid gekomen is het niet zomaar een idee geweest. Het is een idee geweest om eigenlijk te zeggen als kind dat je zelfstandig wenst te worden. Je wordt groot, je wilt in je eigen huis gaan, je wilt zelfs gaan bepalen. En dat is eigenlijk die Srevidentiegedachte. Dat is eigenlijk die onafhankelijkheid, wat men daarmee bedoelt. Natuurlijk zijn er hier en daar wat verschillen van meningen. Dat kan, dat is democratie. En ik ben blij dat dat ook gekomen is. Want we hadden eigenlijk een periode waar dat er niet was, maar het is teruggekomen. Maar goed, we hebben die onafhankelijkheid gehad. Wat we nu moeten doen is kijken, waar waren we 50 jaar terug? En we zijn nu 50 jaar verder. Wat is er daartussen gebeurd? Ups en downs zijn gekomen, maar we moeten steeds blijven evalueren. Verdeeldheid is. En dat gaat geen ontwikkeling met zich meebrengen voor ons land. En ik ben bang dat als we dat niet doen,